Een mem is belangrijk, vanzelfs. Maar hielendal bij een wedstrijd. En als ik dan ergens maar zit, dan doe ik even naar Memta en dan kan ik mijn verhaal kwijt. Die kan me even troosten. En zo shot mem dat ook. Dat is ook de reden waarom als naar de wedstrijd gaat. Ja, dat was heel graag natuurlijk voor het succes, maar de beste van in eigen ben. Hielendal in een sport als shorttrack, als het ik wel eens misgaat. Je gaat steeds harder klapje. En soms denk ik, zit ik hier eigenlijk nog van Milan? Vind ik het eigenlijk nog leuk om naar de wedstrijden te gaan? Zo spannend is het soms. Krijg jij wat van mij, Rianne, dat die mem dat dan zo belibbert? Nou, ik wist niet dat het zo heftig was. Rianne, wie van de 4 kandidaten, kreeg net de snelste, al skilde het net heel vol, zo zei ze zelfs. Ze viert het dan ik onterochten dat boenscoach Jeroen Otter haar net rieden liet. En ik heb de oude ronde fjouwer daar heel hard voor getraind. Maar ja, aan de andere kant, ik wist van tevoren, wist ik natuurlijk wel dat de kans erin zou zitten dat ik net mocht rieden natuurlijk na mijn blessure. Maar het rieden ging hartstikke goed daar en ik werd steeds beter. En ik dacht, nou, ik kan me net voorstellen dat ik net een kans krijg. En dan kiest hij net en dan is het wel heel moeilijk. Dan wist het alleen nog teleursteld, maar ik lulk. Ja, eigenlijk wel een beetje. Hoe gaat die mem daarmee om dan? Nou, die jouwt me een knuffel en die gooit keihard maar met mij. Ja, nou ja, die is ik leuk. Wie dat zou mem? Ja, wij waren heel erg teleurgesteld en heel erg verdrietig ik. Want wij hadden natuurlijk jongen hoe zij in juli haar enkel breek en hoe verdrietig had ze toen weer. En daarna hebben we jongen dat ze de dag daarna al op haar fiets gezierd en aan het trainen weer. En van dat begin altijd positief is en zo vreselijk hard werken had. Wij dachten, nou, ze riet zo goed, dit kan niet meer misgaan. En dan gaat het wel mis. En wij waren ik wel boos. Rianne mocht net meidwan en de vrouwen wonnen toch een bronzen medaille. Gelukkig wie memde toen. Op het moment dat die vrouw hun medaille kreeg, nou, dat vond Rianne heel dreig om daarbij te staan. En toen ben wij Marianne naar de kust gegaan. We hebben alle liefhebber van de zee. En hebben Marianne ben we heerlijk bij de zee erin gegaan. Hebben we lekker bakje koffie, mooi, sinaal dronken. En dat is fijn. Ja, vind ik. Dat wie voor mij wel de perfecte aanleiding eigenlijk. Dat is dan die familie om die heen heeft. Nou ja, maar dit soort dingen, dat is echt super. Hoe 2 weken is alweer het WK. En wat ze daarna doet, of hoe fjouwerier, dat shot ze dan wel weer. Al had mem wel een advies. Ik denk dat ze nog even terug gaan moet en gewoon nog even zien laten moet aan iedereen hoe goed ze is. Nou, volgens mij is ze hartstikke goed. Ik heb zo respect voor haar, hoe ze hiermee omgaat is. Ja, wij alle keer. En dan denk ik, nou, laat nog maar even zien hoe goed het is. En wij willen nog graag maar beleven. Mooie kant, hè? Nee, dat is goed, hè? Ja, ik kijk op hem. Ja? Ja. Ja. Ja.